high. Ja, jongens, ik ben nog een beetje high van gisteren, weet je wel. Ja, dat komt zo. Ik heb gisteren een klein feestje gehad, weet je wel. Ja, joh, ik was namelijk gisteren op de kop af 12,5 jaar bij de Inkruid. 12 jaar on the scene, weet je wel. Ja, joh, dat was namelijk zo. 12,5 jaar geleden, weet je wel. Toen begon ik met de rock'n'roll. Weet je wel, smalle pijpjes, haartjes zo naar voren, weet je wel. Dat werk, weet je wel. Toen kreeg je beat, ik gelijk mee, zo wam, weet je wel. De pijpjes gelijk wijer en de cigarette style, weet je wel. Haartjes meer dat werk, weet je wel. Toen, kijk, toen kreeg je Provo, ik weer mee. Toen ik mee met Love. Toen ik mee met Flower Power. En toen wam, met ene klap over op het bovenzinnelijk denken van het zen-boeddhisme. Goed is dat, hè? Ja, joh, en moet je horen, toen ben ik daarna eerst uitgedropt, weet je wel. En toen ben ik omgeturnd, weet je wel. Ja, joh, en toen heb ik een kleine commune gesticht, weet je wel. Van All Together, dat werk, weet je wel. Ken je dat werk van All Together? Dat is goed, joh. Ja, joh, van All Together, weet je wel, dat is het absolute einde, weet je wel. Helemaal nieuw is dat van All Together, weet je wel. Van nieuwe gegevens, weet je wel. En ja, joh, we hebben eerst een plansoentje gekraakt, weet je wel. Patentjes bij elkaar gezet en toen zo wam de commune, weet je wel. All Together, weet je wel. Goed is dat, hè. Ja, joh, absolute einde, weet je wel. En een hoop grappen bij ons in de commune, man. Aan de lopende band, weet je. En ik mag er wel verklappen dat ik dan een van de gangmakers daarbij ben. Toevallig wel, weet je. Wacht, laat ik eens denken. Misschien heb ik wel een voorbeeld van zo'n grap die ik dan hier, ik Bram dan hier zo in de commune gemaakt heb, weet je. Dan moet ik voor jullie een sterke uitzoeken, weet je. Moet je me even rustig laten denken, weet je wel. Denk maar even mee, All Together, weet je wel. Oh ja, wacht, ik weet er een. Die grap is zo goed, joh. Die grap, dat kan helemaal niet meer, weet je wel. Nee, wacht, daar kom ik helemaal voor naar voren. Ja, joh, moet je horen, dat was verleden week, weet je wel. Ja, het is te gek, hè. Moet je horen, er komt Thijs Overmaat, die komt bij me. Ken je Thijs van Ten 2? Zij kent Thijs, weet je wel. Ja, zij is van Ten 13, zit buiten het hek, weet je wel. Maar moet je horen wat ik tegenover Thijs gemaakt heb, joh. Dat was zo goed, joh. Thijs komt namelijk bij me, moet je horen. En Thijs zegt tegen mij, Bram, heb jij nog stuf? Ik zeg, Thijs, voor jou wel tijd. En ik geef hem een vlakgom. Goed is die, hè? Ja, wat moet je horen? Het sterke van deze grap is namelijk dit, weet je wel. Ja. Dat Thijs Overmaat bedoelt met Bram, heb jij nog stuf? Heb jij nog hash, weet je wel. Dat is het sterke van die grap, weet je wel. En dat ik dat dan zogenaamd niet begrijp, weet je wel. Ja, want stuf is ook vlakgom, weet je. En dan zo recht voor zijn raap, weet je wat.
Ja, joh, John Reality, weet je wel. Het is te gek, hè, weet je wel. Ja, en dan komen we er af en toe toch in de commune van die mafkikkers, weet je wel. Ja, en die gasten die willen gelijk de blits maken, weet je wel. Maar ja, wacht even, dan hebben ze toevallig een brandweer een hele kwaaie, weet je wel. Ja, want kijk, het is niet zo, dan ben ik vandaag uitgedropt, dan ben ik ook gelijk omgeturnd, weet je wel. Nee, toevallig niet, weet je wel. Want toevallig heb je nog je eigen mind die je tegenhoudt, weet je wel. Goed is dat weer, hè? Ja. Maar ja, die gasten die pikken dat niet, weet je wel. Nee, die blijven dan een beetje appelig staan kijken, weet je wel. Maar dan ram ik gewoon door van wam. Ja, weet je, dan geven ze allemaal ouderwets koffiemolentje met zo'n zwengeltje, weet je wel. Ludiek, weet je wel. En dan zeg ik, jongens, kijk eens, leuk, ouderwets koffiemolentje met een zwengeltje. Gaan jullie eerst allemaal eens even koffie malen op de ouderwetse tour. En als je daar de kick van hebt gekregen, dan praten we verder, weet je. Ja, life is free, maar life is energy. Ja. Zo recht voor zijn raap weer, weet je wel. Oh ja, en gisteren, dat kon helemaal niet meer. Dat moet ik vertellen, joh. Nee, joh, dat was te gek, joh. Nee, dat kon echt niet meer, weet je wel. Nee, weet je wat er gebeurde? Kom Frits van der Water, die komt bij, weet je wel. Frits is van Tent 6, ze kent hem ook wel, hè. Van door het hek, weet je wel. Moet je horen wat Frits maakte tegen mij, joh. Dat kon niet, joh. Weet zij ook, weet je wel. Nee, joh, moet je horen, joh. Frits van der Water, weet je wel, dat is een eigenaardige knaap. Zij weet hoe eigenaardig, weet je wel. Frits, ja, Frits is wel uitgedropt, maar Frits is nog niet omgeturnd, weet je. Nou, Frits had problemen. Ik zeg, goed jongen, kom vanavond na het bellenblaas even bij me, weet je. Nou, en ik wacht Frits op. Ik zit in mijn tentje te versieren voor mijn feestje vast, weet je wel. Met groenteblikken, fietsstuurtje, weet je wel. En ik zit net het dagboek van Che Guevara in het Fries te vertalen, weet je. Komt Frits van der Water aangelopen, weet je wel. Moeilijk kijken, Frits, met een verkeerde ketting om, weet je wel. Frits, net geen sexy ketting, weet je wel. Ik zeg, kom op, Frits, wat is er aan de hand? Ben je geflipt of zo? Weet je. Toen maakt Frits deze, en dat kon echt niet, joh. Moet je horen, joh. Oeh, joh. Frits van der Water zegt tegen mij, Bram, moet je horen, joh. Er gebeuren de laatste tijd bepaalde dingen in mijn lichaam, waarbij ik denk, verrek, hoe zit dat? Hij zegt, Bram, dat is een vreemd verlangen. Ik zeg, Frits van der Water, wat maak jij nou een vreemd verlangen? Jij bedoelt een kind of desire, weet je wel. Zo wam er tussendoor ineens, weet je wel. Ja, dan zegt hij, verrek, Bram, dat is een kind of desire. En daar ben ik van geschrokken. Ik zeg, Frits, daar hoef jij niet van te schrikken, want de desire hebben we allemaal. Jij hebt hem en Koen Verhoef en Herman Kuiphoff. En meneer Van Dis, nou ja, meneer Van Dis dan niet, weet je wel. Ja, zo'n klein tussendoortje, weet je wel. Maar ja, Frits van der Water daar niet happy mee, weet je wel. Die komt me, ja, maar Bram, hoor nou, joh. Annie Verzijt, mijn verloofd is katholiek en die wil de pil niet gebruiken. Ik zeg, nou Frits, dan moet je Annie omturnen, weet je. Ja, ik vond hem zelf wel aardig, maar ja. Joh. Ah joh, kan niet schelen, goede grap is nooit weg, weet je wel. Maar ja, Frits van der Water daar ook niet happy mee, weet je wel. Nog steeds met zijn verkeerde ketting om, weet je wel. Die kon er met de encycliek aansjouwen en zo, weet je wel. Ik zeg, Frits van der Water, luister nou eens, jongen. Ik zeg, je hebt er wel eens gehoord van periodieke onthouding. Je weet toch hoe dat gaat? Nou, het gaat niet. Ja, Frits van der Water nog niet in, weet je wel. Nee, die zegt, ja, maar hoor nou, Bram, joh. De paus heeft gezegd, iedere geslachtsdaad moet gericht zijn op het maken van leven. Toen zeg ik tegen hem, nou jongen, schreeuw er dan wat bij.
dit vind ik zelf ook de beste, hoor, ja. Ai, hoe. Het is te gek, hè, folks. En nog even moet ik jullie nog iets laten horen, joh. Dat is namelijk mijn nieuwe hitje, weet je wel. Daar staat op mijn langspeler en dat is... Ja, dat is het absolute einde, helemaal, weet je wel. Mijn nieuwe hitje is helemaal nieuw ook, weet je wel. Laat ik zeggen, dat gaat over de vergankelijkheid aller dingen, weet je wel. En daaraan toon ik Bram aan. En dat is heel sterk wat Bram daarin aantoont. Daarin toont Bram aan, weet je wel, dat eigenlijk wij hippe vogels, wij van de inkruid vergaat niet, weet je wel. Dat wij eigenlijk eens dicht bij de vergankelijkheid aller dingen staan, omdat wij hippe vogels eigenlijk het meest direct te maken hebben met de hard hitting ins en outs vanuit en in, weet je wel. Moet je horen, joh, mijn nieuwe hit die is zo absoluut goed, joh, moet je horen. Krijg je eerst het voorspel, weet je wel. Goed, hè, dat voorspel. Ik ben niet goed daarvoor, spel. Ja, ik krijg er een enorme kick van, jongen. Ja, ik weet alleen nooit wanneer ik moet invallen, weet je wel. Heb ik mijn beurt weer voorbij laten aangelopen, weet je. Ja, zie, ik weet dat nooit, weet je. Maar ja, een voorspel kan mij niet lang genoeg duren, weet je. Ik heb hem wel eens goed gehad, zo wandel bovenop, weet je wel. Maar ja, we hebben hier ook wel eens tot 3:30 gezeten, weet je. Dan kon hij invallen, weet je. Voorspel, weet je. Maar ja, mij kan niet schelen, weet je. De vrouw ook niet, weet je. Frits van der Waarder ook niet, weet je. Laat maar fietsen, die jongens, met een voorspel, weet je. Oh, wacht even, ik geloof dat ik hem weet. Heb ik hem bijna geloven? Ja, dan komt hij, moet je horen. Een huis van hout, dan wel een huis van steen. Joh, gaat alles toch wel met de wereld heen. Wat moet de mens toch met een groot paleis op deze verder toch zo korte levensreis. En wong, recht voor zijn raad, een mens maar zo weinig nodig heeft. Ja hoor, zolang hij hier op deze aarde leeft. Ja hoor, zij schrale kost, het zij overvloed. Joh, zoals het lot het geeft, is het toch goed. En wang, recht voor zijn raad. We zijn op zoek naar het aardse paradijs. En een trip is al een hele reis. En let op, hier komt mijn laatste mop. Dit was Bram, hip zonder kop.